motivo físico, qualquer outro motivo, não é obrigado a vir delante, pero se você quer vir delante, você pode vir delante, lo tá bom para ir no lugar delante. Amém? Sama Deus danke que nos porta a em casa, Senhor, para nós alabar e glorificar, Senhor, seu nome. A noite nós temos Pastor Remco Suarto junto conosco, com sua família, que trabalha ter a palavra de Deus. Dus vanavond hebben wij dienst in Nederlands, tenminste de preek is in Nederlands en papiamento. Ik kan tekenen en servitie naar papiamento, de liedjes zijn in papiamento, Engels, Spaans. Dan gaan we ons laten para, gaan we opstaan en de Heer danken voor deze dag. Senhor, dank je. Laten we nos vamos danken que nos porta junto de presença, danke Senhor que Wabisa, mi alma, David avisa, mi alma alaba Senhor, alma dentro de mim, alaba Senhor, lobo mira ainda e bendição e glória de Senhor, alma de mim, para que como está triste em mim, lanta riba alma de mim e alaba Senhor, por Deus. Senhor, não se papi com nos almas, papi com nos mes, nos tabisa nos mes para lanta riba. Está pondo banda Senhor, turcos. O pastor nós de alabar e glorificar o nome, nós está pedindo Senhor para tu força no maligno de inimigo que influencia nos pensamentos, nossa alabança, nossa mara e poder de inimigo em nome de Jesus de Nazaré. E nós está reza Senhor para purificar o aire rondante nós, Senhor de nossa mente, nosso coração, preocupação que nós sabemos que é fora de casa. Naquele momento aqui que nós podemos tempo aqui cubo de alabança, depois de predicar, nós podemos concentrar e dedicar nos meus nabos. Nós podemos dar tempo aqui full, não metade, não 10%, não. Podemos full, Senhor, de alabança. E, Senhor, se nosso coração está triste, habla a palavra consolar-nos. Se nós precisamos de sanação, a palavra sana-nos. Se nós precisamos de perdão, nós receber perdão com a boca do nós estender perdão na outro. Laga Senhor que serviço aqui pode serviço bendicionar. Caminho da boca candela, Senhor Deus está llena-nos e queima-nos para nós por cada cubo. Danke nós tomamos Senhor, que nós por alabar e nós por glorificar o nome. Bisa bobicinha, bang alabar Senhor. Bang alabar Senhor. Zeg aan je buurman en buurvrouw, laat ons de Heer prijzen. Bang alabar Senhor seu nome, aleluia. Nós sabemos para nós alabar e glorificar Senhor. Laga nós no Senhor, glória e honor. Amém. One, two. Danke, Senhor, por tua presença. Danke por o Espírito Santo, Senhor, de nossas vidas. Nos está adorando o Senhor em espírito, de verdade. Sí, sí. Danke para tudo o que vas a Senhor. Danke para tudo o que vas a ganhar para nós, Senhor, na cruz de Calvário, Senhor. Nos adoramos, nos estimamos, Senhor. Sí, sí. Nos apresentar nós mesmos uma ofrenda para a vós, Senhor. Botar-nos Rei. Botar-nos Senhor. Above
rejected and alone, like a rose, I tremble on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all powers, Above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom, and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. there's no way to measure all joy. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall And thought of me above all, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Danke, Señor. Aleluya. Espíritu Santo de Dios, sea venir. Espíritu Santo de Dios, vengo ver, mi que va, te oramos, revelamos mes. Oh Dios, por presencia, da tu voz. Espíritu Santo de Dios, sea venir. Sea venir, Espíritu Santo de Dios, mi fe, mi que vai, te oramos, revelamos mes. Oh Dios, por presencia, da tu por presencia, dá-se diferença. Por Por presença, da grande situação. Por presença, da cambia a atmosfera. Por presença, da desce libertad.
Tua presencia da trece libertad. Espíritu Santo de Dios, bom venir. Sea bom venir, Espíritu Santo de Dios. Me move. Me move e que vai te ora vou revelar o mês. Oh Deus, a presença da turcos, Oh presencia, tá fazendo diferença. oh presencia, Boa presença da grande situação. Boa presença da cambia a atmosfera. oh presencia, E boa presença da treze liberdade. Boa presença da treze liberdade. Boa presença da cambia a atmosfera. E boa presença da treze liberdade. oh presencia da cambia a atmosfera. Oh presença da cambia a atmosfera. Oh presencia da trece libertad, Señor. Oh presença da treze liberdade. Oh presença da treze liberdade. Adora, Señor. Hey, Está adorado el nombre santo. liberdade, bom Jesus. Hey, liberdade, oh mover, Senhor. Nos miramos gloria, Señor. Nos que miramos gloria, Senhor. Sí. Nos que miramos gloria, Senhor. Nos que miramos gloria, Senhor. Oh, nos que miramos gloria, Senhor. Nos que miramos gloria, Senhor. cambia más, nos que miramos gloria. Los que miramos gloria, Señor. Los que miramos gloria, Señor. Nos que miramos gloria. Los que miramos gloria, Señor. Los que miramos gloria, Señor. Nos que mira. Los que miramos gloria, Señor. Los que miramos gloria, Señor. Aleluya. Otra trecha situación, Señor. Sí, Señor. Otra cambia atmosfera. A vos sos, Señor. Otra trece nos libertad. Con presencia da trece libertad. Iglesia te canta, con presencia da hace diferencia. Da hace diferencia. Hace diferencia.
presenza t'andrecce Tua presenza t'andrecce situazione. Nostra riconoscevo presenza Tua presenza ta cambia atmosfera. E tua presenza libertà. Tua presenza t'andrecce libertà. Libera, Signore. Sta bendicionando. Ti adoravo, Signore. Adoravo. Tu gloria, ora, dati Signore. Hey, yeah. Gloria, oh gloria. Los que miramos gloria, Va, Señor. escríbanos, Señor. Los que miramos gloria, va, Señor. Los que miramos gloria, va, Señor. Los que miramos gloria, va, Señor. Está bendicionado, Señor. Está agradecido por todo lo que vas a hacer, Señor. Oh, sí, Señor. Atanos aquí, manera una ofrenda vivo, sacrificio, favor. Enternos vida, nos culpa, nos alma. Está presentando delante tú. Atanos aquí. Aquí estoy con manos alzadas vengo, pues tú todo lo diste por mí. Aquí estoy, mi alma a ti entrego, tuyo soy, Señor. Aquí estoy, con manos alzadas vengo, pues tú todo lo diste por mí. Aquí estoy, mi alma a ti entrego, tuyo soy, Señor. Aquí estoy, con manos alzadas vengo, pues tú todo lo diste por mí. Aquí estoy, mi alma a ti entrego, tuyo soy, Señor. Aquí estoy, háganos cantar. Aquí estoy, con manos alzadas
alzadas vengo, pues tú todo lo diste por mí. Aquí estoy, mi alma a ti entrego, tuyo soy, Señor. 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 Tuyo soy, tuyo soy. Pertenezco a ti, Señor. Tuyo soy, Señor. Aquí estoy con manos alzadas vengo, pues tú todo lo diste por mí. Aquí estoy, mi alma a ti te entrego, tuyo soy, Señor. Está de vos, Señor. Nos te pertenecemos. Va a comprarnos con sangre, Señor. Sangre preciosa, Señor. Que adoravo cada día di nuovo unicamente mi che adoravo, bendicionavo, mi che bendicionavo. Ora non ti nada más de mí, mi che bendicionavo, mi che alzavo, Señor, mi che alzavo. Ti ora amo, goberna mi vida, mi Señor. Y adoravo, y alzavo, quinter mi corazón. Y adoravo, y alzavo, foi profundidad de mi ser. Adoravo, nos canta junto. Mi Que adoravo, cada día de nuevo únicamente mi que adoravo, bendicionavo, mi que bendicionavo. Ti ora no ti nada más de mí, mi que bendicionavo, mi que alzavo, Señor, mi que alzavo, Señor, mi que alzavo. Ti ora amo, goberna mi vida, mi Señor. Y adoravo, y alzavo,
qui inter mi corazón y adoraba y alzaba, foi profundidad de mi ser y adoraba y alzaba, qui inter mi corazón y adoraba y alzaba, foi profundidad de mi ser. Qui inter mi corazón y adoraba y alzaba, foi profundidad de mi ser, foi profundidad de mi ser, foi profundidad de mi ser. Aleluya. Oh, sí, Señor. Sí, Señor. Adora, Señor. Con todo corazón. Cambia de su maravilla. Oh, sí, Señor. Luz de oriente. Hey, Dios, a Bogotá reina, oh sí, Señor, está el sabio, oh Señor. Santo, abuso. Ta santo, aboso, ta santo, aboso, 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 Señor, aboso, ta santo, aboso, ta santo, aboso, Señor, ta santo, oh sí, Señor, aboso, ta santo, aleluya, santo, oh Señor. Aboso, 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 Señor.
y adoramos y alzamos mi corazón. Foi profundidade de mi ser. Foi profundidade de mi ser. Aleluya, done alabanza al Señor. Santo está Señor, santo está Señor. Gracias Jesús, aleluya. Bota digno. Bota digno, Señor. Canta aleluya al Señor. Aleluya al Señor. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya na Señor. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya na Señor. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya na Señor. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya na Señor. Aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya na Señor. Nuestra eterna presencia. Solo vos. Nos damos gloria, alzamos y adoramos, Espíritu y de verdad. Nuestra eterna presencia. Solo vos, nuestro hermano gloria, alzamos y adoramos, de espíritu y de verdad. Aleluya, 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 aleluya.
hallelujah, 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 hallelujah na Señor, hallelujah, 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 hallelujah na Señor, hallelujah, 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 hallelujah na Señor. Nostra dreta vo presencia. Con solo voz, Nos una gloria. panos una gloria, alzabo y adorabo, de espíritu y de verdad. Nos adoramos, Señor. Dank u nos amamos, Senhor. Dank u nos amamos, Senhor. Nos te bendicionamos o nome, Senhor. Abo de Rei de Reina e Senhor. Diz, nos alabamos, nosso Senhor, forte aplauso. Nos alabamos, Senhor, seu nome de bendicionar, Senhor. Dank u nos amamos, Senhor. Dank, Espírito Santo, como também meio de nós, para bendicionar-nos, com a palavra e com a bendição, Senhor. Aleluia, aleluia, nós está cantando, Senhor. Abo te único Rei de Reina e Senhor de Senhor. Dank, nós amamos, Senhor Jesus. Kama Senhor, dank, kami na paray nang. Bisa Senhor, dank, Senhor. Dank, bisa dank, Senhor, pelo que tu namo. Bisa dank, Senhor. Dank, Tata. Botim vida, bisa dank, Senhor. Dank, Cristo. Eta tempo vida. Dank, Senhor, por sim, tu Senhor. turbulência como passador de Dieu, também é mão de Deus. Dank, Bisa dank, Senhor. Dank, Senhor. Senhor. Dank, Senhor. Dank, Tata. Nós Dank, te alabamos, aleluia, Senhor. aleluia. Está bendicionamos, Senhor. Oh, sí, Dios. Glória na bom nome, Senhor. Alabança na bom nome, Oh, sí, Senhor. Dios. Glória na bom nome. Rei de Rei não botar, Senhor. Dank, Senhor de Senhor não botar. Oh, sí, mi Dank Rey. nós amamos, Senhor. Dank, Senhor. Forte aplauso no Senhor. Aleluya. Dank, Dank Señor. nós amamos, Senhor. Então, Senhor, danke a conosco por vir nessa presença. Nós junto com o nosso pastor Remco Zwart, nós um desconhecido. Está vindo fora de Holanda. Então, nós estamos aqui para a palavra de Deus. Depois, nós está, no final, nós damos um anúncio e passamos a ofrenda. Pastor Remco, lieve het woord van God met ons te delen. Het is wel aan. Ja. Ja, doe het, zeg maar. Ja. Amen. Maar ze zijn niet viniendo. Niet meteen. Oh nee, toch.
Goedenavond allemaal. Boa noite, Turende. Goed om weer terug te zijn in Curaçao. Da bom para back na Curaçao. Het is 1,5 jaar geleden dat ik hier geweest ben. Ano e meio passado com me aqui. En dit keer heb ik wat meer mensen meegenomen. Então eu aqui me abini com mais gente. Ik heb mijn zoon meegenomen, Joshua. Eu vim com meu Johamber Joshua. Mijn dochter Naomi. Eu vim com minha dochter Naomi. En mijn schoonzoon Manoah. Então eu vim com meu suegro Manoah. Manoah, ja. Manoah. Ik heb net gelezen dat Mano hand betekent. Maar lees er mano, dacht ik al. mano na espanhol. Manoah weet nu ook wat zijn naam betekent in Papiamento. Manoah zeg je zijn naam significa na espanhol. Ja, mijn vrouw die is in het huisje gebleven, want die is niet helemaal lekker van de jetlag. Nika Santa sinti zo mesmo muito bom, acaba vindo em Yera, que beta sinti um tiki jetlag. Dus hopelijk zien jullie haar morgen. Ik heb afgelopen jaar een nieuw boekje geschreven. En het heet Genoeg. En ik hoop dat ik er ook genoeg mee heb genomen. Maar morgen ga ik hierover spreken in de gemeente. Maar mocht u er morgen niet zijn, dan achter in de zaal heb ik de boekjes klaargelegd. Nou, het thema van deze avond is Keep the Fire Burning. En ik hou van vuur. Zijn er nog meer mensen die van vuur houden? Behalve als je huis in de fik vliegt natuurlijk. Maar gewoon vuur, kampvuur. In Nederland hebben wij soms een open haard. Ik realiseer me dat hier waarschijnlijk niet zo snel aangezet zal worden. Maar weet je, ik hou van fikkie steken en op een gegeven moment mijn vrouw zei, ik wil die open haard niet meer. Je bent de hele avond alleen maar fikkie aan het steken. Maar ja, weet je, dat heb ik gewoon van kinds af aan al. En wij gingen vaak op vakantie naar België. En daar hadden we een tent op een camping. En op die camping was helemaal niks te doen. Maar elke avond kon je kampvuur maken voor je tent. En daarom wilden wij elk jaar terug naar die camping. Elke avond hadden we een kampvuur. En als we daar 2 weken geweest waren, was er in de wijde omtrek geen hout meer te vinden. En op een gegeven moment hadden we zoiets van, hoe moet dat dan? En toen zagen we dat de campingbaas een picknicktafel had weggegooid en een conifeer. Ik weet niet of jullie weten wat een conifeer is. En mijn broers en ik keken elkaar aan en dachten, dat gaat goed fikken. Dus wij sleepten dat mee over de camping. En hoppakee, die picknicktafel erop. Goh, dat werd een mooi vuur. En toen die conifeer. Een soort kerstboom, dennenboom zou je kunnen zeggen. Allemaal vonken schoten omhoog. En het waaide net zoals vandaag. En al die vonken waaiden zo over de camping. En ik weet nog heel goed dat de campingbaas aankwam rennen. Kappen nou met dat vuur. Doof dat vuur. En in één keer werd mijn vader wakker. Ik weet niet wat hij aan het doen was. En die zag dat zijn zoon een iets te groot vuur hadden gemaakt. En er werd naar de rivier gerend met emmers en het vuur werd gedoofd.
En wij hadden zoiets van, oh, het was zo'n mooi vuur. En toen pak ik candela. Toen zie je, candela dat bonita. Maar ja, dat is wat vuur doet, hè. Zeg ook candela dat hasi. Vuur kan zich verspreiden. Candela plama. En had daar bijna alle tenten in de fik gestoken. En toen kasi candela nog zo zende, apega toen de tenten naar candela. Ook op in datzelfde België. En toen kwamen naar Belgica. Is er in mijn hart een geestelijk vuurtje gaan branden. Dat ding candela kan komen zende de mi coração candela am spiritual. Ik was 15 jaar oud. Met dat ding je 5 dat. Toen ik een beetje afdwaalde van God. En toen maar dwaal voor Señor. Ik ben in de kerk opgegroeid. Mijn moeder kwam tot bekering toen ik geboren werd. Mi mama a converti ora ku Manasse. Ze keek naar mijn knappe babykoppie en zei, er moet een God zijn. Ela mire cabeça die baby die mi bonita en die mensen die Dios. En ze gaf haar leven aan de Heer. De allereerste die ik naar de Heer heb geleid is mijn moeder. En het enige wat ik hoefde te doen was te huilen. Mooi hè? Vandaag ga ik niet huilen hoor. Maar in ieder geval, op mijn 15e dwaalde ik dus af van de Heer. En mijn moeder die zag dat. En dacht, hey, dat jongetje wat mij mijn leven aan de Heer heeft doen geven, dat dwaalt nu van de Heer af. En ze deed iets wat eigenlijk heel veel moeders zouden moeten doen. Gewoon achter mijn rug me opgeven voor een jeugdkamp in België. Waar ik helemaal in mijn eentje naartoe moest. En als je jong bent, als je tiener bent, dan weet je dat het helemaal niet leuk is. Maar zo gehoorzaam als ik was, ik luisterde naar mijn moeder. Vond het niet leuk. Maar wie weet, moeders, moet je niet altijd doen wat leuk is voor je kinderen. Soms moet je ook doen wat goed is voor je kinderen. En dat was goed voor mij. Maar de diensten, weet je, ik ging niet naar voren, ik deed niet mee. Maar aan het einde van die week was er een jeugdleider. En die kwam naar mij toe, helemaal achter in de zaal. En hij ging naast mij zitten. En hij zei tegen mij, Remco, wist je dat Jezus jouw vriend wil zijn? Ik zeg, oh ja, vriend met mij? Jezus is toch iets voor de pastor? En voor mijn ouders? Maar waarom een vriend van mij? Maar toen in één keer leek het wel alsof de vraag niet meer van hem kwam, maar van Jezus zelf. Alsof Jezus zijn hand uitstak en zei, Remco, vrienden. En ik kon me niet meer verschuilen achter mijn ouders, achter de voorganger, achter de jeugdleider. Op dat moment moest ik een keuze maken, wat doe ik met die Jezus? Zeg ik ja of zeg ik nee? En ik besloot ja te zeggen. En op dat moment gebeurde er iets. Op dat moment begon het vuur van God in mijn hart te branden. 16 jaar. En ik ben nou 32 jaar verder. Sorry, ik lieg. 33. Dan mogen jullie uitrekenen hoe oud ik ben. Maar wie weet dat het één ding is om enthousiast te beginnen. Maar dat het iets heel anders is om enthousiast te eindigen. Het is één ding om het vuur te laten branden. Maar het is iets anders om je vuur te laten blijven branden.
Als je je leven aan Jezus geeft, dan begint de wedloop. En dan begin je te rennen voor Jezus. Maar wie weet die al langer met de Heer wandelt. Dat eigenlijk die wedloop meer een soort hordenloop is. Want we hebben geestelijke tegenstander die wil dat we struikelen. Die wil dat we opgeven. Die is net als die campingbaas die zegt, doof dat vuur. Ja, maar mijn boodschap vanavond is, keep the fire burning. Maar hoe doe je dat dan? Nou, we hebben een tekst in Leviticus, daar wil ik mee beginnen. En daar staat in ieder geval een tekst in het Oude Testament waaruit blijkt dat God wilt dat ons vuur blijft branden. Het brandoffer moet de hele nacht op het altaar blijven branden. Het vuur op het altaar mag niet doven. Nou, wie weet, in het Nieuwe Testament zijn wij nu een levend offer voor God. Wij mogen een altaar zijn voor God. Waarop het vuur van God altijd blijft branden. En nooit zal doven. Ook Paulus wist dat. Paulus, de man die schreef over die wedloop. Paulus die radicaal tot geloof kwam. En aan het eind van zijn leven kan zeggen, ik heb de goede strijd gestreden. Ik heb mijn geloof behouden. En ik heb de wedloop volbracht. Maar wie weet dat Paulus ook best wel moeilijke dingen heeft meegemaakt. Er staat dat hij 3 keer schipbreuk heeft geleden. Ik bedoel 1 keer, oké. Maar 3 keer? Schipbreuk. Heer, waarom? Ik dien u toch? Oh, Paulus had zo vaak zijn vuur kunnen laten doven. En toch zegt Paulus tegen de Romeinen, in Romeinen 12. Laat je enthousiasme niet bekoelen. Yes, laat je aanvuren door de geest. En dien de Heer. Wees verheugd door de hoop die je hebt. Wees standvastig in tegenspoed. En bid onophoudelijk. Paulus wist dat je dus je enthousiasme kan verliezen. En Paulus zegt ook hier in deze vertaling in ieder geval bekoelen. Met andere enthousiasme is als vuur. Het woord enthousiasme is afgeleid van het Latijns en theos. Dat betekent God in je hebbende. En God is altijd enthousiast. Wisten jullie dat? Er is nooit een dag dat God zegt van nou, vandaag heb ik er even geen zin in. Nee, God is altijd een en al vuur en enthousiasme voor ons, toch? En diezelfde Heilige Geest woont in ons. En daardoor kunnen wij ook enthousiast blijven voor hem. Ja, maar dat heb ik al eens makkelijker gezegd dan gedaan. Daar zal ik absoluut ook niet over liegen. Dat is ook zo. En daarom wil ik vandaag 5 sleutels meegeven. Waardoor wij ons enthousiasme niet kunnen laten bekoelen. En Paulus geeft 5 sleutels in dit Bijbelgedeelte. Dus doe maar even terug.
laat je aanvuren door de geest. Dien de Heer. Wees verheugd door de hoop die je hebt. Seja contente door de esperança que você Wees standvastig in tegenspoed. Então, wanta stabiel em tempo de tribulação. En bid onophoudelijk. Então, reza sem stop. 5 sleutels. 5 chaves. Zijn jullie klaar voor die 5 sleutels? Oké, de eerste. Laat je aanvuren door de geest. Oh, weet je, met de Pinksterdag. De Heilige Geest kwam. En er verscheen vuur op hun hoofden. Ja, ik heb een vrouw met black hair. En ik weet, ik moet niet met haar haar rotzooien. Dan krijg ik klappen. Moet je voorstellen dat ook die vrouwen allemaal hun haar in de fik hadden staan. Hoe moet dat geweest zijn? Oh, wat is hier aan de hand? Maar gelukkig, het was geen echt vuur. Het was het vuur van de Heilige Geest. En dat verspreidde zich. Het begon bij 1. En uiteindelijk al die 120 in de bovenzaal. En ze gingen met dat vuur uiteindelijk naar buiten. Want zoals bij mij bij de camping, het vuur moet zich verspreiden. En ze brachten het evangelie. En de vlam sloeg over en 3000 mensen gaven hun leven aan Jezus. Maar dan lees je Handelingen 4, Handelingen 5. Volgens mij, sorry, Handelingen 3 en Handelingen 4. Daar lees je dat dan de machthebbers en de religieuze leiders dat vuur willen doven. Stop met dat spreken over die naam van Jezus. Maar in plaats dat ze bang in een hoekje gingen zitten en dat het vuur gedoofd werd, vroegen ze de Heilige Geest, vuur ons opnieuw aan. Geef ons vrijmoedigheid. Om nog meer te spreken over de naam van Jezus. En dan staat er, ze werden opnieuw gevuld met de Heilige Geest. Oh, zijn jullie blij dat de Heilige Geest ons elke dag opnieuw wil vullen? Ik weet niet hoe het met jullie zit, maar ik heb dat nodig. De apostelen hadden het nodig. En de Heilige Geest kwam. En vulde hun opnieuw. Weet je hoe je vuur krijgt? Je moet een hittebron hebben. Je moet brandstof hebben. En wat moet je nog meer hebben? Kijken of jullie natuurkunde hebben gehad. Zuurstof. Zuurstof. Ja. De pastor heeft het voorgezegd. Zuurstof. Als je drie dingen hebt, dan heb je vuur. Ja. Maar weet je, dat de duivel die wil ons vuur geleidelijk aandoven. En daarvoor heb ik nog even op het laatste moment iets gevraagd. Eén keer, hè, pastor, had ik het vergeten. En toen heb ik mijn hand erboven gehouden. Maar dat was toch niet zo'n goed idee. Maar ja, als ik dit in Nederland, als ik dit schoteltje hierop leg, dan dooft hij. Ja, waarschijnlijk zal het hier in Curaçao hetzelfde zijn. Nou, hier blijft het best lang. Curaçao heb je heel veel zuurstof. Frisse lucht. Frisse zeelucht. Ja. Ja, Curaçao gaat hier wel langzamer, ja. Maar in het geestelijk is het precies zo. Daarom is het zo belangrijk dat we geestelijk zuurstof tot ons nemen. Zonder zuurstof kunnen we niet leven, toch?
Zo hebben we ook geestelijk zuurstof nodig. Assim nós também nós precisamos de oxígeno espiritual. Wat is geestelijk zuurstof? Que é oxígeno espiritual? Je relatie met God. Por relação com Deus. Tijd nemen met de Heer. Toma tempo com o Senhor. Het woord van God A lezen. palavra do Senhor, lees a palavra do Senhor. Samenkomen. Bem junto. Wat jullie vanavond hebben gedaan. Lo que você anda essa noite. Is geestelijk zuurstof. Seja comida spiritual, oxígeno En spiritual. zo kun je je vuur brandende houden. Assim não pode ter, não pode candela acender. Dus de eerste is laat je aanvuren door de geest. Eu me prometa, larga espírito por acender uma candela. Het tweede is dien de Heer. E de Deus está sirve Senhor. En dan zou je zeggen, ja Remco, dat weten we. Dat we de Heer moeten dienen. Não sai com acaba. En toch Pero toch, kunnen we heel snel mensen gaan dienen. nós podemos cair de trampa de servir. Terwijl de Bijbel zegt, volgende tekst. Mas está no Bíblia, tem o seguinte texto. Alles wat je doet, Tem o turcos que você está assim. doe het van harte. Assim é em termos do coração. Alsof het voor de Heer is. Como se fuera para o Senhor. En niet voor mensen. Você está atrás e não para gente. Het is niet verkeerd om mensen te dienen. Não está nada para servir gente. Maar in de eerste plaats dien je de Heer. Pero de primeiro lugar para servir Senhor. In de eerste plaats doe je dingen voor God en niet voor Primeiro mensen. lugar para coisas para Deus, não para gente. Doe alles alsof je het voor de Heer doet. Assim tudo coisas como se fuera para ser para Senhor. Moet je eens voorstellen dat Jezus in één keer in je slaapkamer staat morgenochtend. Jesus manhã me ainda parece dembo campo dembo de dromen. Voordat de dienst begint. Promego serviço, bom serviço. En dan zegt Jezus, Adobo de Jesus. mijn dochter, mijn zoon, Jesus te bisabo miu. ik heb de toiletten in de kerk gezien. Miu, mamira banho na igreja. Die moeten hoognodig gepoetst worden. Banho em mestede lombra. Ik heb niemand anders gevonden. Mas eu limpiamento não é outro ainda. Ik wil het aan jou vragen om te doen. Abo pedibo abo você. Wauw. Eu disse, wow. Als Jezus dat vraagt, Jesus pedibo. man, ik weet niet hoe snel ik naar de kerk ga. Não sa com linha para correr bem igreja. Die wc's die blinken. Wc nee, não tá bij Die lombra. ruiken lekker. Não tá bij ole douche. Waarom? Die kom. Omdat ik het heb gedaan Pastor me dá se alsof de Heer het van mij vroeg. como se fuera da Senhora pedir me. En zo zegt Paulus eigenlijk, zo moet je dat met alles doen. In realidade, pode quase assim com turcos. Ook als mensen het niet zien. Ora, mira tampouco, ora mira também pode fazer. Ook als mensen het niet waarderen. Ora com outra gente não tá apreciando que pode fazer. Ook als mensen je geen schouderklopje Ora geven. com gente tá batendo para buscar onde bisabo Dan kun je op een gegeven moment denken, weet je, laat maar zitten, ik doe het niet meer. Ou bisa ai, me dá se coi mais. Nee, maar dan denk hieraan. Pero guarda isso aqui. De Heer ziet het. Senhor tá wakbo. De Heer zag David al leeuwen en beren verslaan. Senhora laga David mata beer e leão. Voordat iedereen zag dat hij Goliath versloeg. Promego ende nanga mira David. Gana Goliath, ela mata beer com leão. David was eerst trouw in het hoeden van zijn schapen. Promego David tava fiel den cuida su carne. Voordat hij koning werd van een heel volk. Promego ela vira rei de pueblo. God ziet het. Dios tá wakbo. Dien de Heer. Sirve Senhor. Wees gebouwd op de roeping van God. Laga chamada é riba qual bota edificado. En niet op de roep van een mens. Então não vai edificar o riba com rende chamado. Er was een moment in mijn leven dat God ons riep om van Amsterdam te verhuizen helemaal naar het zuiden van Nederland. Dat o momento que Deus chama nós para sair foi Amsterdam bij Zuid-Holanda. Omdat een voorganger ons gevraagd had om daar te komen dienen. Pastor pediu nós bem servir. Maar wij zijn gaan bidden. Nós bij reza. Heer, wilt u ons daar hebben? En het is maar goed ook dat we gebeden hebben. Want 1,5 jaar later werden we op non-actief gezet. En daar waren we dan. En als ik het voor een mens gedaan had, dan was ik teruggegaan. Maar omdat ik het voor de Heere deed, bleef ik staan in mijn roeping. Dus dien de Heer.
Sleutel om je vuur te laten branden. Want mensen kunnen je teleurstellen. Maar als je je oog blijft richten op Jezus, die jou nooit teleurstelt, zal jouw vuur blijven branden. Omdat het niet afhankelijk is van mensen. Wat mensen doen, wat mensen zeggen. Je bent gebouwd op het woord van God. En je blijft staan. En je vuur blijft aan. Dus het eerste is, laat je aanvuren door de geest. Het tweede is, dien de Heer. En het derde, gaan we weer even terug. Wees verheugd door de hoop die je hebt. De hoop die je hebt. Wie weet dat we ook heel vaak kijken naar wat we niet hebben. En dat we denken, als ik dat heb, dan ben ik verheugd. Maar Paulus zegt, wees verheugd door de hoop die je hebt. En wie is die hoop? Die hoop is Jezus Christus. Hij is onze bron van vreugde. Ook als onze omstandigheden niet vreugdevol zijn. Want het is de vreugde van de Heer die onze kracht is. Even 2 teksten verder. Nog 1 verder, ja. Dien de Heer met vreugde. Met vreugde. En wees niet bedroefd. Want de vreugde van de Heer is je kracht. En als je dus God dankt voor wat je hebt, in plaats van alleen maar bezig bent met wat je niet hebt, kun je vreugdevol blijven in alle omstandigheden. Maar heel vaak in mijn leven is het zo dat ik denk van, hey, als ik daar ben, dan kan ik echt blij zijn. Ik wil ergens naartoe met mijn leven en als ik dat bereikt heb, dan ben ik gelukkig. Ik ben te vaak veel te veel bezig geweest met de bestemming dat ik vergat te genieten van de reis. Maar God zegt, geniet van het seizoen waar je nu in bent. Oh, vaak kunnen we bezig zijn met de dingen die we hebben meegemaakt vroeger. We kijken met weemoed terug. Oh, we zijn bezig met de dromen die we nog hebben. Dat we vergeten dat God nu iets wil doen. Op dit moment. Hey, er was een Antilliaanse broeder bij ons in de kerk. Een oudere man, hij was een geestelijk vader voor mij. En op zijn sterfbed mocht ik bij hem komen om afscheid te nemen. En ik vergeet nooit wat hij me zei. Hij zei, Remco, bij alles wat je doet voor de Heer, vergeet niet te genieten van wat je doet. En genieten kan je pas als je beseft dat God ook in dit moment is. Hij is de God die was. Hij is de God die komt. Maar hij is ook de God die is. En nu, in dit moment, mag je genieten van wat God aan het doen is. Oh, ik was, weet je, toen ik single was, ik wilde zo graag verkering. En toen ik verkering had, toen dacht ik, oh, het was toch wel
Had ook wel zo zijn voordelen om single te zijn. Maar dat pensa toch dat in bentagen met dat soltero dan mee. Maar dan kon je gewoon doen en laten wat je wilde. Soltero was ik ook. Ja, met je vrienden afspreken, zomaar, spontaan. Ja, en toen had ik verkering. En toen dacht ik wil wel getrouwd zijn. En toen ik getrouwd was, toen dacht ik, het was toch ook wel lekker om verkering te hebben. Weet je, want in één keer gingen we samenwonen. Nadat we getrouwd waren. En daar moest ik heel erg aan wennen. Weet je, want ik ben opgevoed door mijn moeder. En mijn moeder deed alles voor me. Als ik uit school kwam. Remco, wil je een boterham? Wil je een kopje thee? Ja. Ze smeerden het, ze zetten die thee. Ik at het, dronk het op. Ik liep naar boven. En als ik beneden kwam was alles afgewassen, netjes in de kast. Ja, dat werkte perfect voor mij. Ja, en als ik mijn sokken ergens in de hoek smeet en mijn onderbroeken. En dan werd het vanzelf gewassen en weer gestreken en in de kast gelegd. Waarom zou je dat veranderen? Dus daar ging ik mee door toen ik getrouwd was. Totdat Mireille zei, hey Remco. Je bent niet getrouwd met je moeder. Wie gaat die afwas doen? Jij? Nee. Ruim je eigen troep op. Oké. Nou ja. Jullie begrijpen wat ik bedoel. En toen wilden we heel graag kinderen. En toen we kinderen hadden, daar zit ze, de eerste. Het was een huilbaby. En ik dacht, oh, het was toch wel chill om geen kinderen te hebben. En als je dan weg moest, dan moest je een flesje meenemen. En een potje en een luier. En man. En nu gaan ze bijna allemaal het huis uit. En dan besef ik dat ik veel meer had moeten genieten toen ze klein waren. Ja, toch? En daarom geniet ik nu dat ik samen met ze hier in Curaçao mag zijn. Amen. Dus een applaus. Ja, toch? Dus geniet van wat God nu aan het doen is. En kijk naar wat je hebt. De vreugde hebben we door de hoop die we hebben. Amen. Het derde is, wees standvastig in tegenspoed. Standvastig. Blijven staan. Dat is makkelijk als alles goed gaat. Dat is makkelijk als de Belastingdienst je altijd geld teruggeeft. Het is makkelijk als je wind mee hebt. Als altijd alle stoplichten op de ringweg op groen springen als jij eraan komt. Maar wie weet dat het leven niet zo is? Paulus zegt dus ook, in tegenspoed. Als je Jezus volgt, is niet de vraag of je tegenspoed gaat krijgen. Maar het is de vraag, blijf je staan als er tegenspoed komt in je leven. Want als er tegenspoed komt in je leven, dan weet je waar je je leven op gebouwd hebt. Op de rots, het woord van God, of op het zand. Stort je in, of houd je stand. Ja. Je vuur kan geleidelijk uitgaan. Ik liet net zien hoe die geleidelijk uit kan gaan. Maar wie weet dat er ook stormen in ons leven kunnen komen. En ik dacht altijd, weet je, een storm in je leven, dat zie je aankomen.
Maar soms kunnen er stormen in je leven zijn die uit het niets komen. In één keer word je omvergeblazen. Iets wat gebeurt. Een tragedie. Iets wat je niet begrijpt. Zoals wij 4 jaar geleden hebben meegemaakt met ons nichtje van 15. Dat er 's ochtends bij ons aan de deur geklopt werd. En dat we hoorden dat ons kerngezonde nichtje van 15 in de nacht is overleden. En ik zeg je, dat zijn stormen. Dat zijn windvlagen. En ik zeg u eerlijk, er was een strijd om mijn vuur. Omdat op dat moment kon ik God niet meer begrijpen. En God, als u goed bent, als u liefde bent, waarom laat u dit dan gebeuren? Er was een strijd om mijn vuur. En in dat soort situaties kunnen we geneigd zijn om weg te rennen van God. Terwijl juist in tegenspoed hebben we meer geestelijk zuurstof nodig. Juist in tegenspoed hebben we brandstof nodig van de Heilige Geest. Want wie weet wat er gebeurt als er wind blaast op vuur waar voldoende brandstof is. Dan gaat het vuur niet uit. Dan gaat het vuur juist harder branden. En ik heb besloten, wat voor tegenspoed er ook komt in mijn leven. Ik wil niet dat het me omverblaast. Ik wil dat het me lanceert naar mijn bestemming. Want de Bijbel zegt in Jesaja dat we allemaal als arenden zijn. En er staat, jonge mannen worden moe en mat. En struikelen. Maar zij die de Heer verwachten, putten nieuwe kracht. En stijgen op met vleugelen van arenden. Als die tegenwind komt, dan wil ik niet dat het me omverblaast, maar dan wil ik dat het me doet opstijgen. Duivel, wat je ook probeert, het gaat mij niet van God vandaan drijven. Mijn vuur gaat juist nog harder branden. Omdat ik standvastig blijf in tegenspoed. Ik heb een besluit genomen. Ook al begrijp ik God niet altijd. Ik kan hem wel vertrouwen. Zijn gedachten gaan hoger dan onze gedachten. Mijn Bijbel zegt dat God goed is. En daar hou ik me aan vast. Mijn Bijbel zegt dat er een eeuwigheid is. Dat er een hemel is. En dat ik misschien vanuit dit aardse bestaan niet alles kan begrijpen. Maar er komt de dag dat ik zelf in de hemel ben. En dat ik de dingen mag gaan zien zoals God ze ziet. Maar in dit leven, als tegenspoed komt, neem een wilsbesluit. Wat er ook gebeurt. Ik blijf altijd geloven dat God goed is. En ik blijf staan op het woord van God. Mijn laatste punt, en dan ga ik afsluiten. En de pianospeler mag alvast wat spelen als je wil. Als hij er nog is. Ja, hij moest weg. Hij moest weg. Oh, nee, dan houdt het op. Hè. Dan wordt het lastig. Maakt niet uit. Dat importa. We hebben een andere. Oh, nou, perfect. Fantastico. Bid onophoudelijk. Resisting stop. Jezus zegt, klop. En er zal open gedaan worden, toch? Jezus zegt niet hoe vaak je moet kloppen. En vaak kunnen wij, als we een paar keer geklopt hebben, en ons gebed is niet verhoord,
dan kan ons vuur gaan doven. Dan kunnen we denken, is God wel met me? Ziet God me nog wel? Ik ben aan het bidden. Maar er gebeurt niks. Maar God zegt, blijf kloppen. En blijf mij vertrouwen. Weet je, voor mij toen mijn nichtje stierf, had ik echt strijd. Van, heeft mijn gebed nog wel effect? Als ik bid voor mijn kinderen, beschermt God ze wel. Want Isabella die kon ook zomaar naar de hemel gaan. En bijna was ik op het punt dat ik mijn wapen weggooide. Want gebed is een wapen. En als jij stopt met kloppen, als jij stopt met bidden, dan gooi je je wapen weg. En dan heeft de duivel waar hij je wil hebben. Maar we moeten net zo zijn zoals Naaman. Na 7 keer werd hij genezen. 7 keer onderdompelen in de Jordaan. Maar wat als hij gestopt was bij 6? Wat is dit dan, man? Waarom kan ik die gewoon 1 keer onderdompelen in de Jordaan? En dat hij dacht, na 6 keer, weet je, laat me zitten. Hier heb ik geen zin in. Maar de 7e keer. Het getal van de volmaaktheid in de Bijbel. Er is een volmaakte tijd. Er is een volmaakte manier. Voor God om jouw gebed te verhoren. En het is niet altijd op jouw tijd. Het is niet altijd op jouw manier. Maar vertrouw dat je uiteindelijk bij 7 komt. En Naaman kwam boven en de melaatsheid was weg. Wat als de Israëlieten waren gestopt na het 6e rondje om Jericho heen? Waar slaat dit op? Om een muur lopen. Maar de 7e keer, op de 7e dag, stortten de muren in. Oh, de Bijbel zegt dat we net zoals Elia zijn. De volgende tekst zegt dat Elia was een mens net zoals wij. Maar hij bad een gebed dat het niet zou regenen. En 3,5 jaar regende het niet. En hij bad een gebed dat het weer zou regenen. En toen begon het weer te regenen. Maar 7 keer moest Elia bidden. En pas bij de 7e keer kwam zijn knecht naar beneden en zei, ik heb een wolkje gezien. Het heeft de omvang van een manos. En dat was het begin van de gebedsverhoring. Je kan misschien denken, zo'n klein wolkje. Nee, maar het is het begin. Het is het begin van de doorbraak. Dan moet je niet gaan stoppen. Zo'n klein handje. Wat heb ik daar nou aan? Heer, u hoort me niet, u ziet me niet. Nee, dat is het moment om te blijven kloppen. Om door te breken. In de geest. En uiteindelijk stortregens te zien uitstorten over jouw leven. Halleluja. Misschien kunnen we even een moment allemaal gaan staan. Dan laten we bidden. Heilige Geest, dank u dat u hier bent. Op dit moment. In dit seizoen van ons leven. Heilige Geest, u bent hier om ons aan te vuren. Heer, ik bid voor iedereen wiens enthousiasme is bekoeld. Heer, dat u vandaag komt met vuur. Heer, dat u ons
dezelfde vraag stelt. Senhor, nós teremos uma pergunta, nós mesmo pergunta. Die u ook stelde Cuba assim também. aan de profeet die de bijl in het water had laten vallen. Na e profeta kwalaga e hacha kai den awa. Deze profeet was bezig om een huis voor God te bouwen, een profetenhuis. E profeta que estava tratando casa para Deus. Hij was iets goeds aan het doen voor God. Fazendo algo bom para Deus. Maar tijdens het hout hakken Pero segundo estava capalo. verloor hij zijn bijl. E hacha akai. En zo kunnen wij ook onze scherpte verliezen. En wat deze knecht deed, hij ging naar Elisa. Hij ging naar God. Hij ging naar God. En dat is waar je naartoe moet gaan als je je scherpte verloren bent. Als je enthousiasme verloren bent. En Elisa, die stelt de vraag: waar ben je het kwijtgeraakt? Wijs me de plek aan. En zo gaat de Heilige Geest ook die vraag stellen aan u. Waar ben je het kwijtgeraakt? Misschien toen die persoon je afwees. Misschien toen die tragedie gebeurde. Misschien toen dat gebed maar niet verhoord werd. Waar ben je het kwijtgeraakt? Toen je gekwetst werd. Door iemand die je vertrouwde. Waar ben je het kwijtgeraakt? En de knecht wees de plek aan. En door een bovennatuurlijk wonder kwam het ijzer van de bijl bovendrijven. Nadat Elisa een tak in het water had gegooid. En dat staat voor het kruis van Jezus Christus. Hij hing aan een hout voor ons. En daar waar jouw liefde voor Jezus begon. Daar waar jij in de fik werd gestoken. Aan de voet van het kruis. Daar mag je ook terug naartoe gaan. Als je je vuur bent kwijtgeraakt. Knielen voor het kruis. En zeggen: Heer, geef me mijn eerste liefde terug. En geef me weer een nieuwe openbaring van uw liefde voor mij. Ik wil mijn scherpte terug. En ja, een ijzeren bijl kan niet naar boven drijven, toch? En misschien denk je wel, Remco, ik weet niet of ik dat terug kan krijgen. Maar bij God is alles mogelijk. Als God een ijzeren bijl naar boven kan drijven, dan kan hij jou en u ook uw enthousiasme teruggeven. Dan kan God ook die passie teruggeven. Dan kan God ook dat vuur opnieuw aansteken in uw hart. En je scherpte weer teruggeven. In Jezus' naam. Heilige Geest, laat zien waar we het kwijt zijn geraakt. Laat het maar zien, Heer. En op dit moment willen we naar het kruis gaan. Knielen bij het kruis. En zeggen: Heer, mijn vuur heeft het nodig om aangewakkerd te worden door u. Oh, kom met geestelijk zuurstof in mijn leven. Misschien heb je dingen gedaan voor mensen. En is het weer tijd om een woord van God te krijgen over je leven. Is het weer tijd om te gaan staan op de roeping die God je heeft gegeven. En je weer te verheugen in de hoop die je hebt. Neem een moment om God te danken voor wat je hebt. En misschien gaat jouw leven door tegenspoed. Heer, maak ons standvastig. Laat ons blijven staan. En welke tegenwind er ook is. Deze avond
Zij die gestruikeld zijn. Zij die moe zijn. Op dit moment gaan we het van de Heer verwachten. En we gaan geloven dat God ons boven de storm doet uitstijgen. En zodat je de dingen kan gaan zien vanuit zijn perspectief. En misschien ben je hier wel en heb je je wapengebed weggegooid. Misschien ben je al zo lang aan het bidden voor je kinderen of je kleinkinderen. Of voor je onbekeerde partner. Dat je bijna je wapen weggegooid hebt. Maar God zegt, pak dat wapen op. Stop niet met kloppen. Stop niet bij 6. En Heer, ik bid voor vertrouwen. En voor geloof. Dat u op uw volmaakte tijd zal komen. Want u komt nooit te laat. En uw hand is nooit te kort. In de naam van Jezus. Ik wil graag een uitnodiging doen voor degenen die zijn aangesproken. Die zeggen, ik heb het nodig. Om te komen bij het kruis. Zodat God mijn scherpte weer teruggeeft. En me aanvuurt. Dat ik nieuwe kracht krijg. Om de wedloop te blijven rennen. Want ik wil net zoals Paulus kunnen zeggen. Aan het einde van mijn leven. Ik heb de goede strijd gestreden. Ik heb mijn geloof behouden. Mijn vuur is blijven branden. En ik heb de finish gehaald. In de naam van Jezus. Zullen we Jezus een applaus geven? Jezus, de grondlegger en de voltooier van ons geloof. In Jezus' naam. Als u naar voren wil komen, als u wil reageren, dan wees vrijmoedig. Ook dit is een nu moment. Dit is een nu moment. God wil nu iets doen. Heden, indien je mijn stem hoort, verhard je hart niet. Reageer op de uitnodiging van de Geest. In de naam van Jezus. Halleluja. Yes. Laten we gewoon een worship gaan. Misschien kan de zangers ook naar voren komen. Laten we gewoon een lied zingen van aanbidding. Dat iedereen in de zaal, misschien kunnen jullie allemaal gaan staan. En dan gaan we samen God aanbidden. En terwijl we God aanbidden, met elkaar, dan bidden we ook voor de mensen die hier vooraan zijn komen staan. Amen. Halleluja. Sandra, Uti, Sharin, Yunaresa.
Señor. Dank je, Señor Jesús. Dank je, Jesús. Dice, Señor, me que alzamos, Señor. Dank je, Jesús. Adoramos, Señor. Aleluya. Dank je, Jesús. Dank je, Señor.
Alabamos, Señor. Alabamos, Señor. Tem alabanza também, Senhor, te toca-nos. Alabamos, Senhor. Que grande botar, Senhor. Que grande botar, Senhor. Aleluia. Sim, Senhor. Grande botar, bendicionar botar, Senhor. Oh, sim, Senhor. Grande botar, Senhor. Anche nos tomamos, Senhor. Que grande Deus está. Aleluia. Grande Dios está, aleluya. Danke, Señor, aleluya. Dios viva, tu Dios, bota digno de alabar. Mi alma canta y Senhor, nos alma da alabamos, Senhor. Danke nos tomamos, Senhor. Bendicionamos, Senhor. Rei de reina, Senhor. Grande e poderoso, Senhor. Danke, Senhor. Danke nos tomamos, Senhor. Glória na nome, Senhor. Danke, Jesus. Danke nos amamos, Senhor. Senhor, forte aplauso. Danke, Senhor. Dankjewel, Pastor Remco, voor een mooi woord, een geweldig woord, een bemoedigend woord, een woord op zijn tijd. Veel zegen. Amen. Estamos, Senhor, danke. Está passando para nossa ofrenda, nós vamos doar ao Senhor. Doar ao Senhor também está privilégio, bendição. Se doar ao Senhor com coração contento, nós damos força. Nós estamos dando para ser bendicionado, nos acaba. E nós estamos em oração para estar no tempo. Para Deus por bendicionado. Cada santo nós vamos dar que nós podemos dar ao Senhor, nós podemos bendicionar, nós cada que está dando. O Senhor nos pode dar coração contento. Donamento não é collect, não, donamento é uma ofrenda que nós estamos fazendo, serviço de alabança que nós estamos dando para o nome. Nós alabamos com nossas palavras, com nossas canticas, mas também com o sangue que nós damos para a obra. Bendicionais aqui, Senhor, em nome de Jesus. E bendicionais não que está passando difícil financeiramente, se abençoe da prover para nós. Amém. Chamar-se aqui, nós lemos a Bíblia, chamar-se aqui também tem outro, chamar-se em capítulo 12 de Revelação, chamar-se passado, nós temos capítulo 10, ainda pouco pica, chamar-se aqui, capítulo 12, também tem outro, pessoal, para botar 12, nós estamos em 12, com 13, mesura, o book de Revelação é o único book da Bíblia, não conta para a Bíblia, mas o único book que precisa literalmente, se você ler esse book, aquilo pode bendicionar, amém?
Estava bem nós tocante lo que estava lo que está e lo que está vai vir. Então nós panorama de lo que Deus está fazendo no mundo. Dentro do tempo tem uma luta entre Deus e a força não maligno. Dentro do tempo Deus está ganhando a batalha. Até agora é a batalha final vini. Então um pouco de esperança, um pouco de alabança na Deus. Se tem um pouco de caminho, tem um cântico de alabança. Na lamchi e na Deus tem um pouco de revelação. Que men se portei, chamar-se aqui nós aqui no edifício, nós nós lemos a Bíblia, o book de revelação. Se nunca vamos vir ainda, vini, nós temos tempo ameno, nós temos tempo para papia tocante de coisa de Deus, para nós estudar a palavra de Deus, para nós virar mais saber que a palavra de Deus. Mas nós mais que a palavra de Deus, mais fácil dá para nós reconhecer. Ora costa não passa, que vai conta de a palavra de Deus. Que me chamar-se metade 8 nós está guardado. Dia 27 de outubro, o serviço holandês tem marcha de Panha. 27 de outubro, o horário preciso foi dia 19 de meia. Tem honor de merdia e tá lo tem coisa de comer também para comprar tava tem petição para panha se botar bom panha que porque entregar para mim assim tempo amanhã é o último dia se porque entregar panha vou vir aqui na igreja com panha não panha bom panha sim não co faca doi fandanga panha bom panha panha com gente, outro gente por bisti. Panha com abo mesmo da bisti mas, pero lobo do na boru mang também. Lobo do na bo primo, lobo do na bo família, que me de panha panha direito na ordem. Amém? Sem que tá vai coletado, dependente de panha, tá vai para nos grupos de juventude e muito não. Amém? Que me diz que 27 de outubro, dia sonor. Está para aqui atrás. Dia sonor, tem honor. Se você ajuda também, se você ajuda, dia de panha aí, para mim, para não sortear de panha não, vamos precisar uma Sandra, que pode ser mais fácil. Tem app também, me dá para o grupo de app que eu vou virar membro do grupo, se você ajuda, para você gente para ajuda também. Bom, que me diz aceita e dois anúncios não conosco. Nós lá para, nós corda também, nós mandamos com nós que sostenemos o ministério. Ela um homem que convertiu no Senhor, com essa palavra do Senhor, e porque chama genoeg, obviamente basta, suficiente. Nee, laat zo. Ik boek de kost 25 florin, 25 gulden, is het? 25 gulden? 25. Ik boek de kost 25 florin, we comprar para trás en dan, então não está se propaganda, e boek de bij para o ministério, para sostener o ministério. Que se você comprar, tá comprar. Bom, amém. Deus abençoado, nós não será de uma oração. Tata Santo, nós vamos bedanken, we kunnen opstaan. Willen jullie bedanken, het is leuk zoals de familie bij elkaar is, leuk dat jullie ons midden te hebben. Jullie blijven hoe lang? 2 weken? 2 weken, dat is het dosimang. Maar Janjos keert aan met Remco, de papia, morgen spreekt hij ook hier in de dienst. En morgen gaat hij spreken over genoeg, basta, basta hoor. Suficiente, basta. Amém. Agora nós estamos manas na nossa reza. Tata Santo, nós bedanken, Senhor Deus, que nós podemos escutar a palavra, que tem mecha na candela, que manter acender. Senhor, ajuda-nos para nos manter acender, Senhor, em mecha do Espírito Santo. Ajuda-nos, Senhor, para nós não largar a candela apaga. Ajuda-nos, Senhor, em primeiro lugar, Senhor, para nós portar fervoroso, para nós portar entusiasmado. O Espírito Santo pode dar-nos entusiasmo. Ajuda-nos a servir, Senhor, com um coração ferviente. Ajuda-nos, Senhor Deus, para nós por essa oração, Senhor. Ajuda-nos, Senhor Deus, para nós passar-nos mesmo a esperança que nós temos em Cristo Jesus. Ajuda-nos, Senhor Deus, para nós rezar continuamente, para nós acordar com um Deus de ayer e de ave e de manhã. E com ave também, agora aqui também. Dê-nos vida, bota o Rei de Reis e o Senhor de Senhor. Que o Senhor Deus é Deus que está pondo-nos na candela, para seu nome, para sua costa, que é bendicionado. Bendicionado a casa, bendicionado a família. Boa entrada e boa salida. Em nome de Tata, de Jesus Cristo e em nome do Espírito Santo. Bendição. Amém. Comendar um ende.
Nós passa para fora para beber algo. Naga nos fellowship tem contato com outro. Amém. Deus bendicionado. Te chamar que Deus quer me dar de 8. Bendição.